Ik ben dan weer gestopt en nu ben ik weer een apart filmpje aan het maken. Haha. Dat doe je aardig vlug dan. Ja. Ik denk een Ja. Arriva wel. schildere firma Arriva, denk ik. Dat is een combinatie van de Arriva firma en goederen. Maar denk- goed, ik denk geen goederentrein meer, want we hebben nu rechtsferm. Het kon geen goederentrein zijn, hebben we zo van wist dat ik het niet gemoderniseerd. Veel ouder gemaakt. Ja. Maar pap, het kon geen goederentrein zijn, die hebben we nu al zo vaak Ja. gezien. 3 is echt de max. De fucking Max.